Nationaal schoolontbijt op de Keg. De burgemeester heeft twijfels over afschaffen wietpas. Het is vandaag 30 oktober. Dit is het Pillemaansjournaal. Feestcafé De Koets in Venray is verkocht. Eigenaar Twan van Bussel heeft dat maandagavond bevestigd. De nieuwe eigenaar van het café in het Schoutenstraatje is Stefan Veen van restaurant Gossimijnen in Venray. Hij gaat per 1 december 2012 aan de slag. De formule van De Koets blijft ongewijzigd. Het is en blijft een feestcafé voor de jeugd. Twan van Bussel neemt na 19 jaar afscheid van het café. Wel blijft hij eigenaar van feestcafé De Koets in Deurne. Daarnaast blijft Van Bussel de komende periode Veen met raad en daad bijstaan. Stefan Veen gaat samen met zijn vriendin Samantha beide horecazaken met elkaar combineren. Deze week staat in het teken van het 10e Nationaal Schoolontbijt. Ruim 500.000 kinderen ontbijten samen op zo'n 2500 basisscholen in het hele land. Op basisschool De Keg in Venray werd door alle leerlingen vanochtend ook gezamenlijk ontbeten. Deze school doet elk jaar mee aan het schoolontbijt om nog eens de nadruk te leggen op het feit dat een ontbijt de beste start van de dag is. Nou, wij vinden het heel erg belangrijk dat kinderen beseffen hoe goed en hoe belangrijk een goed ontbijt 's morgens is. Want we merken in dit jachtige leven dat het er nogal eens bij inschiet. En dat er vaak ook wel geconcludeerd wordt dat het zo vaak niet zal lopen. Maar wij realiseren ons dat je lichaam heeft toch een hele nacht zonder enige vorm van energiebevoorrading gedaan. En je begint dan weer aan een nieuwe dag. En als je daar toch wat goede voedingsstoffen voor inneemt, dan scheelt dat een heleboel aan energie. En dat scheelt ook een heleboel aan concentratievermogen. En ik hoef niet uit te leggen natuurlijk dat een goede concentratie op een school heel erg belangrijk is. Maar dat geldt natuurlijk overal in het leven. Zijn er nog veel kinderen die niet ontbijten? Die zijn er best wel. Ik vind dat het op onze school gelukkig erg meevalt. Maar je hoort het toch nog regelmatig dat het er niet van is gekomen. Of dat het heel gehaast en heel jachtig even snel naar binnen gewerkt wordt, omdat we anders te laat komen. Maar vandaag werd er juist uitgebreid de tijd genomen om goed te ontbijten. Er stonden broodjes, krentenbollen en verschillende soorten beleg op tafel. De kinderen vonden het lekker en vooral gezellig. Want met je klasgenoten 's ochtends een boterham eten is toch anders dan in je eentje voordat je naar school gaat. Ja, ik vind het wel leuk om hier ook eens te ontbijten, want normaal doe je dat thuis. Ja, wel leuk en lekker. Ja, is wel leuk en apart. Ontbijt je thuis altijd? Ja, altijd. Jawel. Ja, Wat eet je dan? muesli, altijd. Weet je waarom het zo belangrijk is om te ontbijten? Ja, daar word je sterk van en een goeie. Ja, want dat is het belangrijkste maal van de dag en je krijgt dan weer energie. Na het ontbijt hadden de kinderen dus genoeg energie om deze dag weer goed op te letten tijdens de lessen. Met speciaal lesmateriaal krijgen de basisschoolleerlingen deze week nog meer informatie over het belang van een goed ontbijt. Defence for Children gaat ervan uit dat Mauro Manuel in aanmerking komt voor het kinderpardon van het nieuwe kabinet van VVD en PvdA. In het gepresenteerde regeerakkoord kondigden de twee partijen een regeling aan om een verblijfsvergunning te geven aan sommige kinderen van buitenlandse afkomst die 5 jaar of langer in Nederland zijn. Het gaat hierbij om kinderen van afgewezen asielzoekers, maar ook om alleenstaande minderjarige asielzoekers die voor een 18e al minimaal 5 jaar hier zijn. Mauro kwam op zijn 9e in zijn eentje naar Nederland, dus zijn situatie zou onder deze regeling vallen. De organisatie van Defence for Children heeft er alle vertrouwen in dat de maatregel een oplossing voor Mauro biedt. En nog een andere maatregel uit het regeerakkoord. De wietpas gaat verdwijnen. Klanten van coffeeshops moeten straks nog wel een identiteitsbewijs of verblijfsvergunning samen met een uittreksel van het bevolkingsregister laten zien om aan te tonen dat zij in Nederland wonen. Burgemeester Hans Gillissen heeft eerder zijn bezorgdheid geuit over de illegale straathandel die fors is toegenomen sinds de invoering van de wietpas in Venray. Het bericht dat de pas nu wordt afgeschaft door het nieuwe kabinet leidt niet tot groot enthousiasme van de burgemeester. Ik durf even nog niet de vlag uit te hangen van wat een geweldige vooruitgang. Want er zit een stukje bureaucratie zit er nog steeds aan. Men moet zijn GBA uitdraaien halen, of dat nou 2 of 3 of 4 of 5 keer per jaar is. Dat schrikt wel af. Dus theoretisch lijkt mij dat er nog steeds verleiding bestaat om de spulletjes maar niet bij de koffieshop te kopen, maar op straat.
Ik vind wel dat we onder ogen moeten zien dat het ten opzichte van wat we nu hebben wel een verbetering is. Want wat we niet meer hebben is dat iemand die bij de coffeeshop inkoopjes doet, dat hij niet meer daar in het boek hoeft te worden opgeschreven. Als lid van de club. En dat schrok ook wel af. Dus in die zin vind ik het wel weer een verbetering. Maar het afschaffen van de wietpas zoals het nu wordt gezegd, het is nog geen juichen. Nee, dat is zeker nog geen juichen. We moeten maar kijken hoe het loopt. We moeten ook kijken hoe de definitieve regeling eruit komt te zien. Want het is natuurlijk nog maar een contour van iets nieuws. Dat moet allemaal nog tot in detail worden uitgewerkt. Dus dat wil ik ook nog wel eens een keer zien voordat ik hier uit mijn vel of uit mijn dak spring. Dan het weer nog voor morgen. Overdag is het droog en vrij zonnig met hooguit sluierbewolking. Bij een matige wind loopt de temperatuur tijdens de middaguren op tot 13 graden. Donderdag wordt het wisselvallig met 12 graden. Tot zover dit Pilemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Ik wens u nog een hele fijne avond.